Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Hard to live on one bucket day. We were traveling in the USA. We were traveling in the USA. My son was 2 years of age. We were joining the United States. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast onder de tafel. Een man die ik al heel lang ken uit de muziekwereld. Sterker, hij hier in ieder geval zijn namen verbonden aan een festival en een kroeg. Mukkers en Mukpop, oftewel Frans King. Maar Mukpop komt er weer aan. En het is een van de eerste jaren, alhoewel hij vrienden hier al heel rustig gewoon die dat hij gewoon van een potje bier er komt en met de organisatie eigenlijk niks meer te krijgen had. Frans, mooi dat je bent. Welkom. Dank u. En ik denk, ja, dit is misschien wel eens even een mooie onleiding om eens even met jou te praten over die muziekvoorkeur, die leven. Maar ja, dat festival, toch die kindje, of net? Ja, dat zou Jan Smeet zeggen. Ja, hoe is het begonnen? Ik zou zeggen, ja, ook in mijn begincarrière. Nou, ik ben binnen in Noord-Brabant, Knechtsel, bij de Belgische grens. En ik ben maar goed 3 jaar en toen ben ik verhuisd naar Friesland, naar Jorwet. En de aanleiding? Nou, mijn huid mem die kocht hier een grotere plaats. En in die tijd weer dat ik een hele grote plaats. En dat had wel een heel soort invloed gehad op mijn jongste jeugd. En ja, ik moest eigenlijk thuiskomen altijd aan het werk. Er was zoveel werk en het hele gezin moest werkje. En toen weer de moderne landbouw net als nou, maar ik had een mooie likbak staan. Weer een heel soort intensief werk. En ja, in een of andere manier, ik ben net zo volladig aan, want het weer nooit gezellig, alleen maar werkje. Dus ik vaak wel in het dorp heen, naar squalen, in plaats van naar huis te gaan en voetballen en dergelijke. En toen weer ik 13 of zo, toen mocht ik eigenlijk op voetbal. En daar trof ik dus Pier Koopmans van Waardem. En die begon in de jaren wat gitaar spelen in muziek. En op leeftijd hij een bandje oprichten. Fuck Freaking Underground Corporation. Ja, er waren nog wat verdraaien, want hij zou ze nog een single daarvan trouwens. Ja, en Zadwande werd op leeftijd samen in huid toen geslagen weer van de MAVO in 79. En hij zei... Toen is het altijd voort naar de feestjes en wanneer ze zelfs een feestje hadden. En sindsdien is eigenlijk, hoe zeg je maar, de hikken van de dame. Nou, dan had je aardig wat feestjes georganiseerd. Ja. Niet alleen met het festival, maar natuurlijk in de horecagelegenheden was de eigenaar van West-Bist, of in ieder geval de tentrundest. Ja. Die verhuizing van Brabant naar Friesland, herinnert je die dat nog? Nee, als jonkje niks. Nee. Dus dat deel... Ja, ik weet met trein heel je, dus... Geen beelden van ik. Nee. Dus in dat opzicht wel een echte oprechte Fries worden dus. Ja. Ik heb veel meer thuis hebben. Maar van die oud is ook wel een beste stap Westhaven, net. Ik denk dat ik, ja. Of is het boerenleven in het zuiden van Nederland eigenlijk hetzelfde als hier in Friesland? Ja, zij hebben daar heel wat opgebouwd. En ze hebben met elkaar begonnen toen ze trouwden na de oorlog. En op laatst zijn ze daar al wat aardige uitbreiden. En ja... Toen had mij ooit mijn tot de keuze weer om voor de toekomst toch een grotere plaats en eventueel voor de familie. Maar ja, ze zullen nog wel blikken laten dat het net wat hun wens misschien west het, dat het echt Saroen is. Ja, maar hoeveel win je hem dus? Wij winnen één broer en 3 zusters. Nou, ja. Ik ben de jongste, ja. Eén van hun nog hing in bleun in het boerenvak of net? Ja, nog een zuster van mij, ja. Maar het is net zo, ja, alles veranderd, hè. Je 50 jaar links jaren, hoe het toen de vrouw dus en hoe het nou gaat. Op het boerenspul helemaal natuurlijk, ja. En ja, ik denk, ik
Ik heb daar mijn redenaties wel hoe dat daar ontstaan is en waarom het zo gang is. En de reden ervoor. Maar dat... Ik heb het straks nog wel even hebben. We beginnen natuurlijk wat breder dan alleen in de muziek. Alleen daar wel een beetje de rare trier natuurlijk. Via het verhaal. Ik zeker mij tegen op Mukpop wat weer organiseerd. Wurzel. Ja. Dat hij hem eigenlijk weer heroprjochten. Ja. Wat wie eigenlijk daar de reden daar? Nou, als je Jorrit, een zoon van Its. Jorrit Mijnsma ja. en Its Mijnsma dus. Ja, en Its leeft helaas jammer genoeg net meer onder huis. En maar Jorrit die zei van mij wie het in op Jorrit de merking wat toen een sectie denk ik. Hij zei het lijkt me wel weer leuk om eens een keer een Mukpop te organiseren. Nou, en zaterdag ben we dus 4 violin opstarten. Wie is er voor de porn? Wat mijn vraagtekens eerst nog, ja. En je moest ik weer het plak vinden. Koert weer op hetzelfde plak als het toen. En, nou ja, dan zat we een keer wat aan de gang. En nou, op laatst in 2018 is dat slagen, ja. Ja. Mooi, ja. Wat organiseren anno 2023. Nou, per die verlien begin er begon. En eind jaren 20, daar zit nogal een verschil in. Ja. Nou ja, ik zei dat ik toen mijn eerste examenfeestje van me in Johan Santeren. Wat mijn hart zei, nou ben ik zelf een feestje. En toen bedacht ik me hart in een arbeidershuisje daar midden in het land staan. Ik zei, en dat stiep op dat moment leeg. Ik zei, kan ik het daar net houden? Nou, op zo'n manier heb ik dat feestje gehouden. En het weer, weet ik, op een vrijdagmiddag is jouw roer, weer met er ook in het heen. En ik zei, ik hou op, ik neem een trekker en een wijn mee. Ik eerst met de groepbaas in jaren 30 kaarten bier hellen. Ik heb flesjes wat in speciescupjes maar water dompelen. En toen ben ik maar de trekker en de wijn naar Weidem daarin. En dan heb ik de band Fuck ophellen met apparatuur. En we de wijn in de tuin zetten, een stukje plastic en pak een strijd eromheen. Nou, dat weer de eerste optreden van hun daar. En ja, en toen weer er zo'n Santa genodigd voor hun hebben we een mooie feestje gewoon midden in de rond. Hier al namen of net? Nee. Nee, hoed ik net. Nee, en die erop toen weer uitslagen. Van de middelbare detailskwallen valt, maar die wil ik een feestje houden. Nou, en ik hier een knap 3 ongeluk gewoon. En nou, ik zei, nou, dat ik wel mooi. En zaten we weer een feestje houden. En toen is het uiteindelijk in de dwarpshuis beland. We zouden bij de pleats houden, maar het weer zo meer waren, dan hebben we het al het dwarpshuis houden. En nou, die erop, nou moest het maar weg. En toen hebben we het nog 2 keer op pleats houden. En toen wil mijn hart het niet meer hebben. En ondertussen weer de man van Weidem hier ik al een feestje op Mantrum huis gehouden. Daar waren een Sietsenheimer. En ik een tuinfeest houden. En ik hier dus maar weer in een jaar, dus eigenlijk geen plak meer op dat moment. En toen bedachten we dat we de Tegeren dwang gaan. En zaterdag hebben we toen daar het feest op Mantrum huis genomen, een paar jaar gewoon. En toen weer, ja, 84 ook. En toen ben ik daarna weer naar Amerika gegaan en een reis, een jaar leren. En de bedoeling weer na de tijd misschien met zitten gaan ben ik op Mantrum huis. Maar ik kreeg een brief van in Amerika dat ze het huis heeft verkocht. Daar weer geen plak meer en ik geen plak meer van Mukpop. Ja, wat weer de namen, wanneer die opkwam? Nou, ik denk ergens in 82 of zo, nooit 3 keer of zo. En hoe kwam je hem erbij? Dat weer eigenlijk Teunus de Groot uit Jorwit. Ik heb een maat van huis en die had het uiteindelijk bedacht. Die kwam van Mukkes en toen zei hij, ja, we hebben Pinkpop en Mukpop. En zij is het eigenlijk volgens mij ontstaan, ja. Ja. Maar toen hiest hij bijnaam al, of niet? Ja, dat was Lid Jonkie al, ja. En hoe dat ontstaan is en wat het echt betekent. Nee, er ben wat theorieën over. Ja. Maar... En wie het bedacht had, weet ik niet. Nee. Nee. Het is een beetje als boekenmandje. Van Ja, iedereen broekt het wel, maar... ja. Ja, maar goed. Intussen is het bijna historisch. In Friesland, zeker in de muziekwereld. Het is een begrip, want Mukkers is ook nog een muziekkroeg. Hè? Ja. Een rockcafé. Praten we straks verder over. Doen eerst hetzelfde leven. Dan kunnen we aan het blijven nog heel nieuwsgierig. De best op een gegeven moment oorreizen naar Amerika. Dat is ongeveer een jaar hier zitten. Ja. En dat wie een beetje de onleiding om de bandtanks te draaien. Ja, ik onder andere, ja. En een favoriete band. Had de t-shirt nog gewoon van die man? Ja, die man heb ik vaak, ik denk wel 3 keer op Mukpop spelen. Zowel binnen als buiten. En bij mij in Jezus
Ik wel... Ja, in de twee gemeenten, maar ik er even bij zitten. 10 keer denk ik wel, ja. Ik denk 10 keer, ja. Waarom deze band? Nou ja, het is echt de rock and roll en de gitaar en de rauwe stem van Guus, dat weer wel het mooie, ja. Ja, wie is gewoon ook fan. Ja. Ja. En ik wel beïnvloed, ja, toch. Ja. Zelfs Pier Koopmans en zo, die ben ik altijd fan van. Concerten van hun daar, ja. En een beetje symbolisch dus voor die tijd in Amerika? Nee, dat net. Nee. Ik want je had op vrijdag dan 4 plaatsjes, dus nou, dan denk je, nou ja, wat past er in de historie van mij wel bij? En omdat ik toen ik denk, ja, dit is wel een mooi nummer. Wat ik toen in die tijd daar rondreizen, past wel bij me. Daar heb ik heel wat geleerd, ja. Wie is een soort van backpacker of zo? Ja, ik heb het duidelijk wel nemen. Ik heb eerst een paar maanden zo wat werk in Canada. En, Moest definitief voort? Nee. Ik wil klaar met de studie. Een hele sabbatical is even nog een ja. En ik denk dat ik kon en ik kon in Canada aan het werk in tabaksaus blijven plukken. En tomaten nog. En toen weer het hard eerst en ik denk wegwezen. En dan ben ik helemaal rondreizen. Het was door Canada, langs de westkust en San Francisco, LA, Mexico. En toen weer om, dwars door Amerika naar de andere kant. En weer naar Florida en zo weer omheen. Uiteindelijk in Toronto weer omkomen. Ja. En toen waar ik ontvangen op Schiphol met een bus van 6 vrienden. En zo ben ik thuis gekomen en daarna in het café Jord weer nog een feest met muziek en al. Je bent echt thuis dus. Ja, ik heb er geleerd van mijn reis wel dat Friesland me thuis weer. Toch wel? Ja, dat heb ik daar al geleerd, ja. Wat is dat? Een combinatie van de mensen en het platteland? Nee, de vrienden. Die sta je opgebouwd heeft en ja, dat... Meestal best een bouwenkist. Ja, dat die thuis. Ja. De vertrouwdheid, denk ik. Ja, het is net alleen een Jorvert, maar gewoon, ja, zeg maar de hele... Ja, wat neem je? De beste gedeelte af van Friesland, die hoeken. Voor u Wapping waait het daar al niet. Ja. Ah, wat een mooie streek. Ja. Nee, maar daar hebben we, in de jaren bouwst een saval op als jong best en Vlaams toe wel heen. Dus ja. Dus ik in dat opzicht nog steeds net het leven van Boeten, de provincie. Of misschien Boeten die regio betinken. Dat zal altijd Jorvert, Weiden en die hoeken blijven. Ja, ik denk het nou wel. Ik ben op een bepaalde leeftijd gekomen. Je weet het nooit. Je weet het nooit, nee. Maar dat is nog weinig. Ja. En ik kijk wel eens in Amsterdam wennen, maar mijn stage hier en dat soort dingen. En in Boetenland wel meerdere plakken. Maar ja, je hebt in de ring van de jaren zoveel kunde en vrienden opbouwd. Ja. Thuis is thuis. Ja. En thuis is dus echt fuck. Waar staat er al bij voor? Freaking Underground Corporation. Het is zonder K, hè? Dat moeten we altijd zeggen. Ja. Dat staat wel leuk op de affiches. En wel halen, want we beginnen er een nummer van draaien. Dat zit op een sammelcd, 15 in je mukpop. Maar, toen kwam ik nog mijn singles, jongen. Ja, die heeft zij is uitgebracht in, ik weet net, in de begin jaren 80, 82, 83, 80. Don't Let Your Head Hang Down en Rainy Day Blues. En die laatste keer waar ik draai. Ja. Maar ik bedoel, doe hast wat met het singeltje dienen of niet? Ja, dat weet ik wel mooi. Toen ik in 84 naar Canada en Amerika ging. En daarvoor in 83 loop. Toen ben we met de man, Piersietse en Daan en Edslook. Ben wij naar Eindhoven aan een concert van Chuck Berry. En dat weer een heel lang concert uiteindelijk, want hij kwam eerst nooit opdagen. En toen dat concert orgen weer. En toen weer met de boeten. En nou, daar rond Chuck Berry wat met zijn Holland naar beneden. Maar zijn dochter die had hier optreden met hem daar. En we kwamen aan de praat met zijn dochter, Ingrid. En Pier die begon weer met het plaatsje maken hier en zo. En heel toevallig heb ik dat plaatsje meegenomen, want ik heb het adres van haar gekregen daar. En later, dus met het reizen in St. Louis, heb ik haar opgezocht. En toen heb ik dat singeltje bij haar gebracht. Ja, geweldig, hè? Het singeltje van Fuck leidt in ieder geval bij de dochter van Chuck Berry. Ja. Zo die het zelf ooit... Geen idee. Ik weet het al. Ja, dan leven we hoop je van wat. Ja, keep the dream alive. Goed, we beginnen alleen maar door. Fuck. En dat draaien we dan nog even. I got a rainy day blues. A rainy
Fuck. V-U-C. Zit ik er maar even bij. Het bandje onder andere van Sietse Haima. Die kennen we weg van Pikmeet. En Kobus gaat naar Appelschaat trouwens. En die sprong van Fuck naar Kobus is ik net heel grut eigenlijk. Ja, dat weer iets punkier natuurlijk. Wat Kobus die. Maar vandaar ik mooi de lijn van Sietse Haima. Het verhaal ik een beetje van mijn gast van Joert Frans King. Maar die kwam in mijn roer. Ik ga een singeltje. Jou die gauw waarom. Ja. Het is natuurlijk een verzamelitem van deze mooie band die. Nou, misschien bij de bandtanks eigenlijk wel een soort rare echt nog wat Trodien die jaren west is zeker, of net? Ja. Bandtanks die grote smaak en dit weer die muzikale maten. Ja, en daardoor ben ik wel in contact met een soort met de Frankie Krijveld onder andere van de bandtanks. En ja, de muziek die stiet me aan natuurlijk en dat vond ik mooi, ja. Nou, en omdat ik dat reis, ik denk ja, in mijn carrière, ik denk, zie ik dat noem maar ik uit, ja. Wat voor squalla studeren? MAVO en toen 2 MAVO's, eerst Nijhoven, later Nijloon. En toen later ben ik naar de Suvelskwalle gegaan, Balzut, levensmiddeltechnologie. En daar heb ik wel een mooie periode gehad, ja. Wat vond je zo mooi hoor? Nou, mijn taal weer altijd mijn minste punt uiteindelijk. En dat weer dus een opleiding eigenlijk hoofdzakelijk minder op taal gericht, maar meer op procesvormen en die levensmiddelen, ja, dat weer. Wel een hele pittige 4 oude opleiding en weer wel vrij pittig, ja. Wat hiest op dat moment in de Holle om te worden dan? Nou, eigenlijk... Is het een idee? Ja, misschien de Suvelin. Ja. De Suvelfabriek of de zo. levensmiddelen, ja. En dan daar een soort leidinggevende functie of zijn. Die kon, ja. Ja, want is het wordt wel terug... ik wil geen boer, dus. Nee. Dat... zijn me eigenlijk ik nooit vrij mee ouders eigenlijk, ja. Nee, boer worden eigenlijk, nee. Bent het de bot met de waarde, maar de opvolging dan? Van Nou, dan, ja, of? maar mijn broer eigenlijk wel. En dat ging dan ik net al je zat. Rennen met dat wel. Wat zij dan willen natuurlijk. Hè. Ja, altijd 2 kanten. Hè. Ja. Maar geen boer. In ieder geval geen optie voor die. Nee. En toch rolt het helemaal los. Ja. Komt hij in de horeca te lonen? Ja, eigenlijk het mukpap wel wat beïnvloeden mij daar toch. Ja, het was steeds groter. En dan was de horecatak weer een belangrijk punt. Voor het totale inkomsten om zo'n feest te organiseren. Dus ik kreeg er eigenlijk steeds meer eer naar. Ja. En later, toen ben ik weer aan een studie begonnen. Toen ik een dik bedrijfskunde. En toen in die op een hele Lamberskwallen. En dat deed nou Van Haal. En toen weer ik nog maar een week of 3 of jou. Toen weer ik direct zeker voorzitter van de Soos. Ja. Dus toen ben ik dan meer horeca op Best niet wat te vinden dus. Ja, en toen later, tijdens mijn studie ben ik nog begonnen als barkeeper in de Skamel Rutter. Skamel Rutter. Ja, zeker, ja. Ja, dat Jantje Giro daar nog kwam, denk ik net. Ja, en ja, een heel soort dat is, ja. En op een gegeven moment neemt dan blijkbaar de beslissing om die eigen paard erin te gaan. Die eigen kroeg of net? Ja, god, ik weer klaar met de studie en ik zoek eerst ergens aan. Ik werk bij een bank en dat ging op blijft net terug. En ik werk al in de horeca hier in Lauwen, dan blijft wel in 2-3 cafés. En toen in het ene café werd ik werken en dan zei die eigenaar van dat hij er wel mee ophouden wil. En toen ik hier op dat moment nog geen verste baan en toen vroeg ik me was er voor hem moest en zat we aan de heb ik mijn eigen ondernemersplan schreven en toen ik zei nou het maakt maar wijs ik denk ik heb nou niks dus ik heb van zien wat het wordt. Ja. En dat wie Fort Mukkers? Ja, dat wie ik weer apart. Ik zit aan te denken nou maar dat café ik een naam heb. Ja. Café King, maar dat ligt het zo apart. Weet ik veel. Nou ja, vooral is er nu geen stritje. Daar ook. Ja. En, Dwart komt er misschien nog mee bij. Maar. Ja, maar toen weet ik maar Sierbe Krol. Die weer vroeger altijd drummer bij de Wico's. Als ik kerst. En die weer slachter in Weidem. Wie ik maar hem naar de horecabeurs west in Zuid-Laren. En hier met de zo in de auto. En nou, hij zei, dan neemt het ook gewoon mukkers. Dan weten ze iedereen weer wie erin zit. Kleren. En zoutwandelen is dat. Toen ben ik in 1900 begonnen. Ja. Ja. Nou, dat was een heel avontuur. Ja. In Tusken, maar dat is ook al een tijd verlien. Ja. Had je het oerdroegen? Ja.
Wat wie voor de reden om daarmee te stoppen? Wie is er wel klaar mee? Maar het café Mukkers beelst. Nou, zo, we hebben een hartstikke mooie groep personeel en alles. Het begon eigenlijk vrij snel te rennen. Nou, een jaar hier echt helemaal. Het waren een hele goede jaren draaien we. En toen woe ik eigenlijk het pand, dat heerde ik natuurlijk, van Kikkie. Chris van den Berg. Vroeger, de baron van de Heegstraat, neemde hij hem zelfs. Ja, die meerdere panden, hè? Ja, en die vregen zo in 93 zijn we wat pand naar Nuist. Dat weer, god wat heet het vroeger, ik weet het niet eens, namen zo gauw. Maar dat weer haast wat 2,5 keer zo groot als Café Mukkers. En dat wilde hij van mij wel helemaal isoleren. Want toen kwam de wet geluidsmilieuheffing ik aan. En hij zei, daar wil ik dat wel in. En voor die kleermaatje, en dan moest je het huren. Ja, en toen neemde hij een prijs. Ja, nou, ik is zo nooit, dan ben ik op vakantie gegaan in december. En ik is zo nooit 18 jaar. Ik denk, dat ga ik net van. Want lauw het weer toen ik oors dan nou. Een rauwe staart, hè? Nou, maar er weer Simmerdijs net zo volle te beleven. Nee, toerisme moest nog wat loskomen. Ja, en er weer weinig studenten. En Simmerdijs, ja, dan vlucht iedereen eigenlijk de stad uit. En het pand hier in het terras. Dus wat bij mij dan de omzet was hij al in de wintermaanden mooie muziek of zo. Hè? Want dat dacht hij bij mij dat pand te realiseren. En toen heb ik dat zijn en dan zag ik het in een brouwerij. En ik woonde laatst een pandje hier in de binnenstad. Een cafeetje met een zeeltje. Maar ja, die winnen er net te krijgen. Dan mag het al heel wat mazzel hebben. ja. En toen kwam weer brouwer Heineken maar dat we hier eens om de 2 gemeenten wat een keer weer. Dat wie wel een enorme staap. Ja. Want dat is net even een kroegje. Nee, en nou ja, muziek, zeel. Dat Zeekbare, alles erbij, denk ik? Ja, nog niet helemaal met letter, maar weer wel interessant natuurlijk. En toen uiteindelijk heb ik die stap genomen, ja. In 94, ja. En toen heb ik dus Café Mukkers er altijd nog bij gehad. Ja, ik kon het altijd nog redden, maar het personeel en alles. Maar op een bepaald moment dan... best het gezicht is kwijt, de muziek is oors, we draaien. Dus ja. Ja. En dan maak ik op die het we kunnen ook stoppen. Ja, want het is nou wel een echte heavy metal kroeg worden, een beetje rock, metal, dat soort dingen. Ja. Weet dat in het begin eigenlijk al? Nee, ik dacht dat wij... ik heb nog wel eens een interview gehad met Jacob Haagsma over Café Mukkers. Van de Leeuwarden Krant, hè? Ja. En toen zei dat is echt een café van jongeren van het platteland in de stad. Want dat kwam eigenlijk, dat idee had ik al toen ik wat in de horeca daar werken van de tijd. Als ik dan nachts na het werken zien bij de Zwarmatent kwam, dan kwam ik al over bekend zijn van het platteland. En dan vroeg ik bij West, nou wij in die café zitten en wij in dat café West. En had ik dus eigenlijk een gevoel altijd, en we hebben net een plak, weet je wel, als we van het platteland naar de stad gaan. Nou, en die image die heb ik toen wel aardig erin gekregen, ja. Prachtig, mooi verhaal. En s'nachts als alles s'nachts doen, hebben we dus live muziek, hè? Plaatselijke bandjes en de meesten kwamen ik uit het platteland en beeld en ja. Muziek van de Rolling Stones. Ja, die gingen wel even de elke mochten vanuit, denk ik. Ja, wel even, ja. Waarom de Stones? Disney smaak ik echt heel bot? Nou, ik heb in 82 hebben we ons eerste concert van de Stones in de Kuip. Dat weer iets unieks, want we hadden nooit verwacht dat we ze nou ooit een keer live zouden zien in die tijd. 82, hè? Ja. Kaartje 40 groen, hè. Mooi op veld. En ze spelen nog. Ja, geweldig. Wie had dat ooit durven voorspellen, hè? Ja. En we waren toen bang dat we ze nooit zo'n live zien. Dat ze ophouden zullen, ja, geweldig. Hoe vaak had ze zo'n tijd jongen, wist dat? Nou, ik denk dat wel 10 keer wat, denk ik. Ja. Maar dat noemen wat ik nou dan uitziekje. Dat is, ik denk het een beetje meer mijn carrière eigenlijk wel. Want je kan zoveel plannen hebben en willen, maar je krijgt het net altijd voor elkaar. En heel veel dingen gelukkig wel. Hiest u altijd gruttere ambities dan was het Wiermaker uiteindelijk dan? Dus geen stelling, hè, maar gewoon een iepe vraag. Hiest u nog gruttere plan met Mukpop, nog gruttere plan met de horeca? Ja. Maar die ambities, die droom, die nog wel wat grutter of niet? Nou, maar Mukpop heeft dat op een bepaald moment eigenlijk wel. Ja. En van mezelf,
Ja, god. Ja, wat ze zeggen altijd, mooie droom met filmen, grote woning, grote auto's, grote huizen, lange vakanties, alles. En nou ja, al dat luxe zeg maar. Hè. Dat zeg ik, dat is get all what you want. Je krijgt net altijd alles. Nee. Maar die ambitie hier ik net, ja. Maar ik heb wel krijg als Mukpop. Lettere serum, hè. Dan gaan we vaak naar Roskilde in Denemarken. En dat vind jij voor een van de mooiste festivals altijd, ja. En stiekem toch een beetje die droom van waar wit kunnen wij... Ja, maar ja, zit toch... Hartje Friesland. Ja, Hartje Friesland. En Pinkpop 2.0 en Roskilde 2.0, dat weet ik veel. Ja, maar... Want ik ben niet eer bekend, want wij kennen elkaar van Waltrock. Ik zit in een Waltrock-organisatie in het begin. Ja. Maar dat die ideeën hier, kijk, dromen. Ja. Je mij dankt dat hij zijn ambitie haast nemen, maar ik heb wel de stiekem de droom van, stel je voor dat wij 50.000 man in Burgum onder Simmerdik krijgen. Ja. Ja. Maar dat zeg ik, je zit dan wel in Friesland en dat soort dingen. Ja, en ja, wij hier met Mukpop, dus ik heel... bepaalde muziek, hè, toon. Hè? Net gewoon de top 100 band die van de feesttenten van UNC eigenlijk. Nee, in dat opzicht ben je wel redelijk gewaagd op programmering. Altijd, ja. Goed, geen Stones, maar dat maar duidelijk wijzen. Nee. Als het geld gewoon hier zijn boek bij deze. Nou. Nee, ik denk nee. Ik denk het. I saw her today at the reception. A glass of wine in her hand. I knew she was gonna meet her connection. At her feet was a footloose man. And I said that you can't always get what you want, honey. You can't always get Rolling Stones en de mega-hits, zo neem ik het maar even. You can't always get what you want. Die op het listje. Ik neem het altijd mee met het horrorlistje van mijn gasten. Dat Florence, dat zei het niks van die smaak, maar wel de vraag onder een muziekliefhebber was 5 platen muziekje. Ja. Dat kan makkelijk 50 worden. En dat maakt 400 zelfs. Florence Kingma, we kennen hem als Mukkers, Mukpop, de Kroegmukkers, 2 gemeenten. Jensum natuurlijk, een horecaman in hart en nieren. Maar Bob al een enorme muziekliefhebber natuurlijk. Mij als redelijn, we hier te leven noemen Mukpop. Ja, daar had nou toch organisatorisch vliegen hier al een beetje, maar nou helemaal een beetje oorskiën vandaan. Is het mooi west? Mukpop gaat terug, dit direct weer. Ja, ik vind het hartstikke geweldig dat de jeugd het nou weer oppakt. Is dat een beetje het gevoel voor jou, de nieuwe generatie met de koers? Ga je gang? Ja, zeker. Want ik bedoel, je hebt sowieso leeftijdsverschil. En dan zeg ik, ja, zij denken weer soms eens wat oors of zo. En zij ben ik een vriendengroep die alle weekend, weet ik wat, vaak al je bij elkaar binnen. En maar kan erom gaan. En ze hebben misschien vroeger al bij de lege squallen. En maar kan er in de klas zitten en dergelijke. Ja, dat is oors. Zo gingen wij vroeger, toen wij begonnen met het tuinfeest. We hadden eerst een feestje te organiseren. Wij troffen elkaar de hele week of weekends. En dan vaak ik al hoe leggen en mooi elkaar. En dat daar zei dat ik. En ik vind het prima. Ik bedoel, ja. Hoef ik net meer jongens te vergaderen met hun om in discussie van ik zou het zaadwan of zaadwan. En ze weten alles wel. Dus geen probleem. Dus, maar wel mooi, kan ik me voorstellen. Dat het eigenlijk in dezelfde sfeer, in dezelfde context georganiseerd wordt. Dus als doel. Zoals al zei, is die Vreunenclub. Het is heel wat een dwarpek leert, of tenminste die streek daar. Ja, het is. Wij hier op een bepaald moment. Het is al weer naar je vrienden, maar me kan er. De organisatie, maar ik, de mensen die kwamen, het wie we kunde. En de cirkel was steeds groter, steeds maar. En van de kamer er steeds meer. En dat is juist met deze generatie. Ik denk in die tijd, toen weer de buis ik al speelweken. Mijn leidinggevenden. En die speelweken is nou nog, van me nog groter als toen. Dus dat ben alle jongeren, die kennen elkaar, de hele gemeente Littensgedeelte. Ik denk nog verder. Dus dat is al je kunde van elkaar. En
zo komen zij ik weer organiseren ze maar kan een feestje hier en daar. En, Maar mooi, hè? Ja. We mopperen en zeuren heel wat door dat de samenhang ons verdwijnen is. En het leven op het platteland wordt dreger en dreger. Maar het kind nog steeds dus. ik denk op platteland alleen maar meer kennen. Het is alleen maar Nou, leuker. misschien wel, ja. Ja. Ja, nee, maar we zijn wel eens van het somberien. Het gaat al je minder en de sociale samenhang wordt al je minder. Maar ook dit soort verhalen, ja, daar ben ik altijd wel heel blij van. Maar, Ach ja, nou ja, als je wil, brengen ze de boodschap mee thuis toch? maar het is wel mooi dat het trok is. Ja, daarom zeg ik het platteland. En ik denk maar de huidige woningnood het platteland alleen maar belangrijker wordt. Ja, in dat opzicht een mooie toekomst. Ja. En dan ja, Mugpop. Je leidt een cd van mijn oors. 15 jaar Mugpop. Dat maakt wel wat hard. Dat die bijnaam verbonden is om zo'n festival, of net? Ja, Ik kan me voorstellen, dat best een beskierd man. Maar dat is het stiekem wel grutskop best, of net? natuurlijk ben ik een grutskap. Ja. Maar vooral ja, dat je dat maar zoveel vrienden altijd dit opbouwt. En ja, en je altijd per initiatiefnemers maar iets. Dat is wat voor proces ik. Je altijd ergens, nou ja, ik maar iets onder andere weer mijn grote initiatiefnemers in dit feest. Ja, en later waren we toen we het 10e keer hier en dan hebben we het aardig uitgepakt. We kregen een grote krantartikel en toen ben ik een stichting geworden. En toen kwam ik de vraag uit Weidem van het Dwarpshuis. Kan je ik eens een concert organiseren in het Dwarpshuis? En dat neemden we op lijst Kleintje Mugpop. En die we meestal 3 keer in het jaar. En dan in Simmerdij zien we dan het festival in Jorven dan. Op een rijdpalen, ja. Met groot succes. Ik denk het op zijn top 12 heel duizend mensen kan. Ja, want we hadden toen... Nou, de 10e keer zijn we... Nou, het zou ik mooi wezen als we een buitenlandse act hebben. Nou, toen ben we begonnen met onder andere Dr. Feelgood. Dr. Feelgood, ja. Ja, geweldig. En heel later heb ik naar Raymond van Groenewoud. Heb ik nog gewoon. En zelfs later naar de Brando's uit Amerika. Nou, ongelooflijk. Maar dat laatste feest, dat weer dan de 15e keer. Ja, ben we misschien een beetje nu schoon roen. Want we gingen toen een keer bedacht. Ja, het waren jongen weer dat weer de 14, weer meer dan 2000 mensen. En we dachten, nou, zoveel muziekliefhebbers. We gaan wel een echte festivalmaatje van 2 dagen. We beginnen vreten jongens al. Een camping erbij en alles zien we. En, The real deal. ja, en in het stadium van 15 jaar kwamen we op van Saaien met het idee. Zullen we een cd-maatje met 15 nummers op van bands die al je spelen gaan. Ja. En ik denk dat achteraf, dan weet je het altijd beter. Maar dat is dus in het bedrijfsleven ik. Ja, toen hebben we ons verzoen op de intreeprijs. Wij dachten, nou, wat mooi net. 2 dagen feest. Je kan voor 24 uur 15 bands zijn. En ik geloof... maar het bleek later dat de sneeuwte jongens... kwamen er net zo volle mensen meer. Want die vonden die 24 uur intree op die sneeuwte jongens dan... te volle. Wat wil je hem headliner? Brando's toen. De Brando's. Ja. Ja, we hebben heel wat meer bands. Maar 15 bands op 2 dagen. Maar schijnbaar winnen net genoeg liefhebbers voor in Friesland. En dat tekent dus ik wel de popmuziek in Friesland, denk ik. Als je echt een beetje op de alternatieve popmuziek Ik denk dat het een relatief liedse groep is. En daarom vaak wel meestal op het evenement zelf al komen. Ja. Maar dat is heel grillig natuurlijk. Ja. En toen, dan kan ik me voorstellen als ze zeggen, 24 uur intree voor sneeuwtjongens daar. Voor een avondje zuipen. Ja, en wie een Golden Earring spelen ook dezelfde jongen voor 24 uur in Bolsward. Dat we daar toen wel concurrentie van aan hebben. Ja. En toen waren hier met rechts weer verliezen en we nou een mooi potje opgaren in de ren van de jaren. En dat je het spaarpotje. Ja, en toen hebben we dit eigenlijk nog 1 keer gehad in 94 in Jelm nog. Want we dachten, we moeten aan grotere accommodatie, makkelijker bereikbaar. Maar ja, het had ik wat met uw leeftijd hetzelfde maatje. Hè? Iedereen is, zeg maar, hier in de jaren 80 en 90... Iedereen gaat aan het werk of studeert en later al hier aan het werk. En dus je hebt minder vrije tijd en alles. En we zijn toen ook wel bezig om te verhoren van oren bestuursleden erin, jongeren.
Maar ja, en toen we dachten, nou, maar we makkelijker, een betere accommodatie, makkelijker bereikbaar, makkelijker, sneller op te bouwen is en alles. Maar ik denk de sfeer van dat in Jorwert die uitpalen, dat weer wel top. Soms wel misschien wel een kilometer rennen. Ja, Bij de nodige hindernissen. Ja. Als ze maar een bepaald sfeer krijgen. Ja, en dat weer toen ik. En dan Hè. denk je als organisator van maak je het zo makkelijk mogelijk, zo relaxed mogelijk. Ja. Maar dat heel praktisch. Ja. En dan zeggen ze, nee, ga jong je zin, dat is clear. Ja. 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 Nee, dat weer wel... Vond je dat pijnlijk, dat het eindigen? Of hier sta ik gewoon met vrede, maar ja, het is- zo herinneren die dingen. Ja, ik heb op zich wel... Ja, vrede. Ja. Ik heb er zelfs ik weinig tijd voor. Hè? Want ik zie dan vol een keer 2 bedrogen. Ja, en dan... ik weet dag en nacht aan het werk. En ik heb er ik net volle tijd, maar ik heb al wat afstand nam. Ik ben al min of meer als algemeen bestuurslid ben. Dus, De senior, ja, en... senior adviseur, ja. zei iets. Maar ja, ik heb dus ik te min tijd voor. Ik wil alleen maar aan het werken van mijn eigen bedrogen, ja. Muziek. Van een groep die het eigenlijk op Mukpop stien had overigens. Rebullion. Steed ik op de cd, 15 jaar. En natuurlijk, Cracklin is het tweede lid eigenlijk van de band. Ja. Verstoren. Eerst Tieren en nog net zo lang al in Maris de Boer. Ja. Vrij hommels. Ja. Ik moet zeggen, daar ben ik wel behoorlijk verschrokken even. Ik. We, Ja. weten, we worden net al in 100, dat weet ik ook al in worden. Ja. Maar deze kwam alleen maar nog gewoon. Ja, ik heb hem... ik geloof een liedje 6 weken daarvoor nog getroffen in de Skammerrutter. Die jongens, dan kwamen we naar met daar en hij zei... hoe gaat het met die? Nou, ik zei, maar verder wel goed. En heerlijk zijn... ja, ik vond hem net zo vet uitzien. Oh, tenminste, ja. Nou, wel jammer. En dan 6 weken later dat hij er net meer is. Ja, dat is, dan komt het wel heel hard om. Ja. Ja. Verderke noemer van Rebullion, Marije Maria. En ik geloof dat die dochter nog bij Marije heet. Ja, En toevallig Marie zijn dochter. ja. Dus Ja, dat wordt ook belangrijk. Ja, en het heeft wel een beetje... Noem maar het misschien wel een beetje invloed aan. Zoals door de rust, blier en uitdagend, Marije is zo mooi en zo pril. Ik leeuwde voor dadelijks dat hij bij dij kwam, Marije, ik hoor het wel stil. De beste vrouw voor een wonder, was vaam al bijzonder, Marije ook is te troon. Vrouw uit de dreven van sappele meisken, Marije is zo mooi en gewoon. Marije Maria Rebullion. We draaien het omdat mijn gast, Frans King, maar Joert hier aan tafel zitten met deze plaat onderkwam. Nou, we refereren er alleen maar aan het versterren van jonger Marius is Cracklin Bad. Mukpop, ik kon annex wel met de band natuurlijk, Rebullion. En vertel eens, de Rebullion had wel met Rowan Herzen nog... Optreden in Warnhem, ja. Dat weer wel een mooie combinatie. Hè? De Friese taal en de Limburgse dialect. Ja, en in een periode dat Rowan Herzen nog echt komen moest. Ja, die ging misschien 1 keer in Melkweg en verder weer zo in het westen in Limburg. En dus een Pier kwam ook mooi of zoiets. Ja, ik weet niet, ik kwam mooi het idee. En, nou, mooi net. En als dan letter ziet hoe groot de band wun is. Want dan kan ik nog een keer of 3 in Jezus man. En hier is de tent ik vals, ja. Mukpop komt er aan, dan geeft heen, een patje bier, dan geeft wat om te hingen. Ja, 0.0 drink ik al een soort. Kist die wat ingehouden, zijn Janus, dus als toch juist dat het in je hek zit net goed. En de beveiliging klopt het net, of er hing er ergens een stekker uit. Kist die inhouden en er Ja. net mee bemoeien? Ja, ken ik echt, ja. Loslitten. Loslaten, ja. Want je treft zoveel kunde nog en van je eigen generatie dus. En die De ik al- hele reunies vaak. ja, die hè? kom ik al, ja, dus ja. En de jeugd is ik prima, joh. Daar kan ik prima maar vinden, dat is leuk, ja. Want hoe is de komende tijd? Ik bedoel, je bent in wezen nog je bent hartstikke fit. Relatief jong. nog geen 70, mag ik het zo zeggen? Nou, dat is toch geen envelop van Drees Hond, dacht ik toch? Nee. Nee, dat komt nog. Nee, Dus dat mag toch wel even. ja. Nee, god, wat mij zei. Zit toch de broeden op plan, oren dingen? Of vind je dit wel oké al hier momenteel? Ach, ik heb een plan genoeg, dat wel, ja. Wat zou Zwolle?
Nou, ik ben nou ook een liedje agrariër geworden. Ik heb nog wat loon en dat wordt nou... Goeie tijd om maar te beginnen. Ja, maar liedje natuur, hè, agrariër geworden. Oh, ja. Dus, nou, daar zit nou een ruimte en er is nog een... misschien wil ik daar nog wat bouwen, dus ja, dat heb ik wel weer ideeën bij, weet je wel. En, maar ja, je weet het eerst nog net. Met al je maar erin zet is, maar daarom zou ik genoeg ideeën weer en ik wil graag fit blowen. Dus ja. Fanatieke fietser en reetrieder. Ja, reetrieder mooi graag. Winterdags hier in de Ierzaal. Vaak een man die te maken en toon die te maken hebben een vaste groep eigenlijk altijd wel. Ja, daar ging ik was mee te fietsen. Dus, ja. En probeer je nou, zeg maar, daar is nou eens 2 keer in de weekend altijd even aan jongens even te fietsen. Of voor daar eens een keer, ja. Even per kilometer, maatje. Ja, maar ja, het is toch wel lekker. Je lichaam vullen en fit blowen. Ja. Ben je Bob mee bezig? In ieder geval bewust van het ouder worden? Nou, ja, ik... Begint het al wat te krijgen nu net? Nee. Knibbels en de ankels en de... Nee. Ja. En ik heb eigenlijk... zei al van jongens altijd voetballen. En tot mijn 54 sta ik zuiver. Maar ja, dat denk ik, ja, dat voetbal dat is net ideaal. En draven, dat komt dan meer op gewrichten aan. Nou, en dat hij mooi reetrieden en mooi het fietsen eigenlijk minder. Dus dan kies ik misschien voor die sporten op dit moment. Ja. Is er nog een festival, Stones, moet die nog weer komen? Is er weer heen of net? Nee, ik denk het niet meer. Dat is wat gebeurd? Het was toen 14 heb ik ze Pinkpopsjoen, geweldig nog. En flink jaar heb ik ze toch nog zoen. Ik zoerde net heen, maar ik kwam toch nog een kaartje voorbij. En ik denk, ach, laat me direct mee heen gaan. Ja. Toen voel me net al, maar... Nou, dat is... Ze wil ik worden en dan kan je net met die dingen die je er zoen en verwacht je dat. Nee. En dat is nou, ik mijn broer Springsteen had, ik zei... Dan denk ik, ja, misschien weer dit ik zien luisteren. Het mooiste ik wel, ja. En dat hij... Want ik kan me nog herinneren, ben ik maar... wij als maat, maar mijn kant eens een keer naar een concert geweest. Nou, ik denk misschien, ik had van 15 alleen. Van Chuck Berry. En Jerry Leeuw was daar in de... Heineken Music Hall of zo. Dat weer een afleiding. dat zie je. Wie blieft het kleer, wie zeker net? Ja, dat hier. Ja. En dan zei je, ja, dan kan je beter de mooie herinneringen houden. Ja. Bruce Springsteen in de naam valt te dan geef ik nog hier een nummer draaien als eindbesluit van dit programma. My Hometown. Dat slaat ik een beetje op die thuisgevoel, zeg maar. Ja, ik ben door mijn zwerving en zeg maar studie en de horeca ben ik sinds nou ik alweer 15 jaar ingewerkt. Dus ja, en dat gevoel, dat is mijn plekje wel, hè. Ja, en nou, actie zei jij, daar gist ik net bij wij. Denk het niet. Nee. Dank u wel. Ja. Vacant stores. Seems like there ain't nobody wants to come down here no more. They're closing down the textile mill across the railroad track.